Hele goede dag, leuk dat jullie kijken. En waar ik het nu over ga hebben is over de poll. Want ik heb aan jullie gevraagd, wat vinden jullie leuk om te zien als video? En daar kwam uit bij de Engelstaligen, ik denk zo de helft van de Engelstaligen willen het heel graag over hoekkaarten hebben. Er was ook wel een gedeelte in Nederland die het wilde, maar vooral de Engelstaligen. Dus ditmaal ook voor hun een video die ze echt willen hebben. En we gaan beginnen, want ik ga eerst iets uitleggen over de hoekkaarten. Het is natuurlijk de Grand Tableau Reading, maar anders dan anders. Er staan heel veel video's al op hier over de Grand Tableau Reading. Ik ga het alleen over de hoekkaarten hebben, zodat dit nog veel duidelijker voor jou wordt. Nou, je kan op twee manieren de hoekkaarten lezen. Je kan dus readen met de Grand Tableau Reading 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8 keer 4, 1, 2, 3, 4 keer 4 methode, 1, 2, 3, 4. Dus de 8 keer 4 keer 4 methode. Dat is deze. Zelf gebruik ik die niet, maar er zijn mensen die gebruiken die wel. En de hoekkaarten, dat zijn dus deze. Dus bij deze Grand Tableau huizen zijn de onderste de hoekkaarten. Ik heb ze even allemaal uitgelegd. Dus als jij het hebt gedaan ook, dan zijn de onderste 4 de hoekkaarten. Dan ga je die bij elkaar optellen. Je hebt kaart 20, de tuin. En daarnaast ligt de heer, dat is kaart 4. Tel je bij elkaar op. Dat is 20 en 4 is 24. Daarnaast ligt de weg, dat is kaart 22. Die tel je bij elkaar op. Dus dat is 46. Dan heb je de doodskist, ook die tel je erbij op. En dan heb je 54. Nou, van dat getal trek je er weer 36 vanaf. Dan heb je 18. Nou, 18 is de hond, dus de verborgen kaart, want die kan je natuurlijk meteen uitrekenen bij de hoekkaarten. Dat is nummer 18. Dus dat is de hond. Die is natuurlijk dan heel belangrijk. Wat je ook kan doen, is dat je 20 en 4 gaat optellen. Dan krijg je dus 24. Er is nog geen 36. Dus daar tel je nog 22 bij op. Dat is dus de weg natuurlijk weer. Dan heb je 46. Daar kan je 36 van aftrekken. Dat doe je. Dan krijg je 10. Dus de verborgen kaart is de zeis. En dan tel je natuurlijk de lijkkist er nog bij op. En dan kom je natuurlijk ook aan 18. Dus 18 is de kaart die dus alles aangeeft. Dus het hele rijtje aangeeft. Als je het in één keer optelt. En als je het ook in gedeeltes doet. Dan is in dit geval 10 de verborgen kaart, de zeis. En 18 is natuurlijk ook de verborgen kaart, de hond. Goed, nou, in de hoekkaarten zijn dus de allerbelangrijkste kaarten deze kaarten. Dus als jij een vraag hebt, ik zeg maar wat over je werk en hoe gaat mijn werk verlopen in de komende 3 maanden. En als hoekkaarten komen uit de tuin, nou ja, dan zal je heel veel communicatie krijgen. Je kan voor jezelf gaan beginnen, want het is of voor een klein bedrijf, daar staat deze voor. Dus dat is dus mega belangrijk. Hè? Het zijn niet zomaar kaarten, dat is dan echt wel dat het mega belangrijk is. 22, je kunt voor jezelf kiezen of je kan te maken hebben met misschien dat je vrachtwagenchauffeur gaat worden. Dat kan ook. En jij weet natuurlijk precies om welk thema het gaat en welke vraag je gesteld hebt. Nou, 8 is natuurlijk voor mij altijd een nieuw begin als het zo staat. Dus dat zijn de hoekkaarten.
Ik ga nog even een ander voorbeeld doen van de 8x4x4 hoekkaart. Oké, hier zijn we weer. De hoekkaarten. De hoekkaarten zijn in dit geval de ruiter. Is in dit geval de ruiker. Is in dit geval de ring. En is in dit geval de beer. Dit zijn dus de kaarten. Dat betekent dat het meeste invloed heeft op jouw vraag. Deze kaarten zijn mega belangrijk. Stel je voor, je hebt een vraag, het thema is relatie. De vraag is, de huidige partner die ik heb, dus zeg maar je tweede partner of je vriend, nadat je gescheiden bent, past deze in het gezin? Past deze in het gezin? De ruiker. Nou, je ziet, dat is gewoon een hele mooie kaart. Ook iemand die gewoon echt wil als karaktertrek van, nou, ik wil er echt voor gaan. De ruiker is ook altijd iemand die echt iets wil geven, die echt er voor je is, die belangstelling heeft, die heel erg deel wil uitmaken van het gezin. De ring, nou ja, dat zegt het al, goede verbintenis, krachtig. En de beer kan ook staan voor moederschap en het kan ook staan voor dat jouw partner moeder is. Of het kan ook staan dat je, nou, het kan echt van alles zijn, maar ook trouw en hulp en dat je echt op diegene kan bouwen. Het is ook wel weer leuk om die hoekkaarten natuurlijk weer op te tellen. Nou, wat ik al zeg, die hoekkaarten zijn natuurlijk mega belangrijk. Dus in de 8x4x4 reading is dat ook mega belangrijk. Dus de ruiter is 1, de ruiker is 9, bij elkaar 10. Dan, dat is natuurlijk nog geen 36, dan 25 om de ring op te tellen. Zit je nog niet aan die 36. En dan tel je de 15 bij op, dan kom je aan 40. Nou, werk je met de expanded lenormand, dan is 40 ook belangrijk. Dat is natuurlijk het masker. Dat haalt natuurlijk ook wel een hoop van, oké, nou, masker geeft vaak aan dat het kan een ontgoocheling zijn. Of het kan zijn dat het niet helemaal is wat het lijkt. Of dat er misschien nog wat haakjes en oogjes aan zitten. Het kan ook zijn dat, dat er nog wat vragen zijn over de relatie. Wat betreft het gezinsleven die diegene ingaat. Dat is natuurlijk ook voor diegene kan het ook best wel lastig zijn. Of laat ik het zo zeggen, dat hij denkt van, oh, ik spring in het diep, om het zo maar eens te zeggen. Nou ja, jij weet dus inderdaad waar het voor staat, maar als je de expanded lenormand hebt, dan is die ook belangrijk. Mocht je die niet hebben, want dit is natuurlijk de mail lenormand, zoals je ziet. Dus ik werk even als voorbeeld de mail lenormand gelegd. Dan kijk je daar niet naar en dan doe je er gewoon 36 van af. Nou, dat wordt 4. Dat heeft ook weer te maken met het gezin. Dus degene, zeer positief allemaal, als ik het zo bekijk. Goed, dit is dus even in het kort de hoekkaart van de 8x4x4. Dan ga ik het nu hebben met jullie over de andere kaartenlegging die ik zelf had te doen. En dat is de 9x4 reading. Dus tot zo. Goed, zoals je ziet zijn we nu bij de 9x4. Je ziet dus niet zeg maar hier nog 4 hoekkaarten. Dus het gaat echt om de 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 keer 1, 2, 3, 4. Dus bij elkaar ook gewoon 36. Dit is even ook de mail lenormand. Nou, het is eigenlijk weer hetzelfde. Je hebt een thema, je hebt een vraag. Je legt natuurlijk alle kaarten uit. Dat gaan we even doen. De kaarten liggen er inmiddels en de hoekkaarten, daar gaan we het over hebben. Net zoals bij de 8x4x4. Dit zijn de hoekkaarten. Laten we zeggen, de vraag is financiën. Het gaat over financiën. En de vraag is, gaat mijn financiën erop vooruit? De aankomende 3 maanden. Of wat dan ook. Wat voor tijdsbestek jij er ook aan wil geven. Zelf doe ik altijd, als ik echt een toekomstlegging leg, over 3 maanden, zeggen tot nu, tot over 3 maanden. Want ja, de toekomst is zo'n ruim begrip. Maar wat jij wil, hoe jij het wil. Daar komt uit de hond, dus nummer 18. De hond, dus de hoekkaart die links ligt,
En de hoekkaart die rechts ligt, is in deze reading, dus dan heb ik het echt over de 4 keer 9, het allerbelangrijkste. Dat zijn de bovenste twee, de belangrijkste en de sterkste kaarten. Daar moet je ook helemaal goed op letten. Dus 18 is in dit geval het belangrijkste. Kaart 18, de hond. Ja, wat zou die zeggen? In principe is het een mooie kaart. Hij ligt niet op zijn kop. En er liggen natuurlijk alle kaarten even niet op zijn kop. Maar hij ligt niet op zijn kop. Dus het is gewoon, ja, dat er wel een kans in zit dat je, wie weet, door een vriend wordt geholpen. Of door een hele goede werkgever. Of een werknemer die jou bijstaat. Of een collega. In ieder geval, die kant moet je opdenken. En als je dan hier kijkt, heeft ook weer te maken met dat het een hele sterke kaart is. De boom. Dus dat is de boom. Ook een super sterke kaart. Nou, dit zijn ook hele belangrijke kaarten. Iets minder belangrijk dan die twee. Maar op zich natuurlijk ook heel belangrijk. Is het anker. Dus kaart nummer 35. En dan heb je nog kaart nummer 23. De muizen. Nou, kaart nummer... Deze is altijd wel heel erg stabiel. Kaart 35, die is altijd wel van het anker van stabiliteit. Kan ook in de financiën zijn natuurlijk. Dit is wel een kaart even over na te denken van, het zou financieel in kleine stapjes kunnen, maar het kan ook betekenen dat er toch ergens een verlies is dat je gaat meemaken op de een of andere manier. Dus misschien aan de ene kant dat je wel goed geholpen wordt. 5 kan ook staan voor het gezin of dat je wordt geholpen door familie wat betreft je vraag. En de muis is altijd wel, het kan ook wel echt een verlies zijn of dat er kleine stukjes worden afgenomen. Dus daar moet je altijd een beetje rekening mee houden. Dat daar misschien nog een bepaalde kink in de kabel kan komen. Nou goed, mocht je die kaarten dus optellen. Nou, 81 is nog, dan moet je eigenlijk 36 van aftrekken dan natuurlijk. Min, en dat is 5, 7 is 45. Dus 45 komt eruit, maar 45, sowieso geen Expanded Le Normand kaart, sowieso niet, want die gaat tot 44. Dus je kan er 36 van aftrekken, dus dan hou je over 9. De ruiker. Nou, ruiker is toch alweer dat je een bepaalde gift krijgt, een bepaalde, dat de mensen toch iets aan jou geven of iets met geld, weet je wel, financiën, want deze gaat de vraag natuurlijk over. Dus dat, je krijgt wel steun op heel veel vlakken, om het zo maar te zeggen. Nou, dus de ruiker is dus een verborgen kaart in de hoekkaarten. En dat is het eigenlijk. Dan kan je ook kaarten apart optellen. Dus dan zeg je 18 en 5 is 23. Nou, dat is nog geen 36, dus dan doe je 35 tel je erbij op. Dat is 58. Nou, daar kan je toch wel 36 van aftrekken. Dat is 22, dus de weg. Nou, misschien dat je voor een keuze komt te staan in je financiën. Dat je wel een keuze moet maken van bijvoorbeeld wil ik die hulp van die andere wel hebben. Of hoe gaat het dan? Hoe kan ik het beste oplossen met de muizen? De verborgen kaart in de hoekkaarten is 22. Nou ja, doe je dat er nog 23 bij optellen. Nou, dan kom je natuurlijk ook aan 45 van dit getal. Waar je ook weer 36 van aftrekt en dan kom je ook aan 9, de ruiker. Dus dat is hetzelfde. Dus dat is ook de verborgen kaart, maar ook 22. Dus je kan de kaarten in één keer optellen, om dan het globale, de verborgen kaart te vinden. Maar je kan de kaart natuurlijk ook even apart optellen, zodat er tussendoor ook weer een verborgen kaart aankomt. Nou, dit is de 4 keer 9 reading. En dan ga ik nog 1 keer wat doen. Even als voorbeeld
Oh ja, waar je natuurlijk ook op kan letten, wat ook in de hoek, de hoekkaarten zijn dus mega belangrijk. Dus kijk altijd in de hoekkaarten sowieso wat de huizen zijn. Nou, de ruiter. Financiële vraag betekent ook van, er komt echt wel iets op je pad. Er gaan echt wel dingen voor je openen. Want de ruiker is altijd een bericht. Kan een goed financieel bericht zijn. In ieder geval, dat is wel dat er snel een bericht aankomt. Dus dat is echt mega belangrijk, hè? Want het is ook een kaart die er echt bovenaan is. Belangrijk is het huis, de ruiker. Dus 9 is de ruiker. En nou, dat is ook wat ik eigenlijk net al zei, die kwam net als verborgen kaart ook absoluut naar voren. Dat er toch mensen zijn die gaat helpen, dat je een gift krijgt, dat je een soort cadeau krijgt financieel, om het zo maar te zeggen. Dus dat is een mega belangrijke kaarten. Zou je de hond en de ruiter ook nog eens een keer bij elkaar kunnen optellen. Dus je telt de kaart op die op het huis ligt, kaart 18, met het huis zelf, dat is 1. Dus dat is 19. Ja, groot bedrijf waar je financieel iets van kan horen of die je financieel gaat helpen. Dit geldt ook hiervoor. Dus je hebt de boom als kaartje getrokken en het huis is nummer 9. Tel je bij elkaar op is 14. Ja, heeft met het vosje te maken. Nou, in je werk of financiën heeft het te maken met vaak dat het met werk, financiën. Het kan ook te maken hebben natuurlijk het vosje zal het een beetje uitkijken. Vaak, en dat kan ook in de financiën zijn, kijk van wel een beetje uit. Dat kan zelfs dubbel zijn. Het gebeurt in je werk, maar ook financieel uitkijken een beetje. Dus een soort, het komt, op zich is het oké, is het goed, maar er zit een kleine kink in de kabel en die moet je gewoon even oplossen. Nou, geldt ook voor je beneden. Kan je ook zeggen van oké, dit is 35, dat heb ik neergelegd. Maar het is een hoekkaart en 28 de heer als huis is ook mega belangrijk. Dus dan tel je dan ook weer bij elkaar op. Dus 63 krijg je dan, min 36 is 27. Nou, de brief, dat kan een contract zijn. Dus de brief is, als je dus deze bij elkaar optelt, die twee, komt de brief, dus dat kan te maken hebben met een contract. En dan deze natuurlijk, die kun je ook gewoon optellen. Het kruis, je hebt de muizen neergelegd, kaart 23. Nou, op het kruis, daar valt weinig op te tellen. Want het komt altijd 23 uit. Ik ga het laten zien. Als je kaart 36 hebt en je hebt kaart 23, dan zal je altijd zien dat je 36 eigenlijk niet, het heeft eigenlijk geen nut om dat te doen. Om dat op te tellen, af te trekken, je komt altijd op hetzelfde uit. Dus 36 en 23 is 59, min 36, want daar wil je heen, is, je raadt het al, 23. Dus je komt altijd op hetzelfde uit. Nou goed, dat blijven dan natuurlijk die muizen. Dit was het globaal. En ik denk dat ik heel veel heb uitgelegd. Ik ga nog voor... ik heb heel veel uitgelegd. Mocht er nog vragen zijn over deze, zeg maar 8 keer 4 keer 4 reading of de 9 keer 4 reading. Zelf gebruik ik altijd deze, dat weten jullie, want jullie zien natuurlijk altijd heel veel video's van dit. Maar je kan ook die andere leggen. Eigenlijk maakt het niet uit. Alleen de huizen zijn natuurlijk anders. Qua hoekkaart is het natuurlijk wel zo, dat is anders. Hè? Dat is hier bij de 9 keer 4 keer 4 de ruiter als huis. En de ruiker als huis. En altijd de heer als huis. En altijd het kruis als belangrijkste huizen. Dat is zo. En natuurlijk bij die andere, bij deze, is maar net van wat spreekt jou aan. Spreekt jou aan de andere, dus de 9 keer 4 keer 4 reading, of spreekt jou aan deze. Nou, dan kan je, heb ik net nog niet gezegd, maar je kan hier natuurlijk ook de kaarten optellen. Dat gaan we ook even doen. In die zin dat je naar de huizen kan kijken. Hè? Dus dan, dit huis is natuurlijk belangrijk. Nou, huis 33, dat is belangrijk. Dat is de sleutel. Dus je doet eerst kaart 6, die heb je gelegd. En dan tel je daarbij op de sleutel.
Dus dat is 39. Nou, weer eens Expanded Le Normand kaart. De dobbelstenen zijn dat. Expanded Le Normand kaart. Daar kan je misschien ook wel natuurlijk op letten. Maar als je een Mail Le Normand hebt of een ander Le Normand kaartendek, wordt het gewoon 3. Ja, in de financiën is dat een hele bekende kaart. Echt een financiële kaart ook. Dus dat is belangrijk. En nou, dat is ook wel belangrijk dat je dat dan meteen ook uitrekent. Want dat betekent dat deze hoekkaart, het schip, ook gewoon heel belangrijk is in het antwoord dat jou wordt gegeven. Wat betreft de kaarten en de reading en de huizen. Nou, dit is ook mega belangrijk. Vissen als huis. Dus de kaart die je gelegd hebt zijn de vogels. Met de vissen, die tel je met elkaar op. Dus wordt 46. Nou, er gaat dus ook weer iets. Dat er iets gebroken kan of verbroken kan worden. Of iets, ja, weer die kink in die kabel. Ja, is natuurlijk even allemaal super voorbeelden. Want ik heb natuurlijk helemaal geen reading gedaan, echt. Het is eigenlijk meer alleen maar een uitleg. Maar goed, of je het even op die financiële kant wil gooien, dan is het toch ook wel weer een kink in de kabel of iets waar je afscheid van moet nemen. Nou, dat geldt ook weer voor deze. Kaart 32, het maandje. En dan het huis is kaart 35, die tel je ook weer bij elkaar op. 67 min 36 is 31, dus de verborgen kaart is kaart 31, de zon, de zonne. Dus dat is ook een hele goede mooie kaart. Hele sterke kaart ook. En ook qua, als je zegt die financiële vraag hebt en er komt dan die 31 uit. Ja, betekent wel dat het overal echt positief is. Nou, dan als laatste het huis 36. Is hetzelfde als bij die 4x9 legging. Die is dus ook mega belangrijk. Daar ligt de roede op. En dan doe je eerst de roede en dan met 36. Ja, wat ik al zeg, dit blijft 11 hè. Maar ik ga het nog een keer doen. Dat is 47 min 36 is 11. Dus 11. Dus 11 is gewoon belangrijk. Daar kan je niet echt een verborgen kaart uitrekenen, want je staat altijd op 36. Nou, dit was het. Ik ben benieuwd met welk kleed jullie werken. Of jullie überhaupt met een kleed werken. Je zal zien dat dat heel veel extra mogelijkheden biedt. En dat er ook heel veel extra duidelijkheid biedt ook. En dat je readingen er alleen maar krachtiger van worden. Dus ik zou het wel aanraden, kan het. Doe je het eventueel. Doe het ook met een kleed als je echt een grote legging wil leggen. En kijk dan voor jezelf, wil je het met een 4x9 reading doen. Of wil je het met een 8x4x4 reading doen. Wat betreft de huizen. Het is maar net aan jou. Ik heb gekozen voor een 4x9. Dat vond ik gewoon... Ik vind het gewoon visueel ook niet fijn. Op de een of andere manier. Best wel visueel ingesteld. En ik vond het gewoon, ik denk wel de onzin dat daar nog kaarten onder liggen. Ik begreep het ook nooit. Totdat iemand zei, nee, het is gewoon hetzelfde. Alleen, dit zijn dan de hoekkaarten in plaats van dat. Nou, goed. Mochten er nog vragen over zijn. En ik vind het dus leuk als jullie zeggen of jullie met de huizen werken. Met het kleed. En zo ja, wat voor dek werk je mee? Wat voor Le Normand dek? Want het kan ook zo zijn dat je helemaal niet met de Mail Le Normand werkt. Of dat je ook niet met de Expanded Le Normand werkt. Of met de Gilded Reverie gewone dek. Het kan ook zijn dat je gewoon met een heel ander Le Normand dek werkt. Vind ik ook leuk om te horen. Ja, goed. Welke huizendek spreek je het meeste aan? Dus zet het hieronder en ik hoor het graag. Leuk dat je weer hebt gekeken en tot de volgende keer weer.